We zijn hier op melkveebedrijf Peters, Peters VOF, in Altwerd-Reide, gemeente Weert, Limburg. Ik heb hier een melkveebedrijf samen met mijn vrouw. We hebben nu ongeveer 100 koeien. We hebben pas een nieuwe stal gebouwd. Ik heb 35 hectare grond in eigendom. Ik huur nog elk jaar een hectare of 10 bij. Afgelopen jaar heb ik 5,6 hectare mais geteeld en de rest is gras. Ja, ik heb dus te weinig grond ten opzichte van koeien. Dus al het voer wat ik tekort kom, dat koop ik aan. En dat gaat eigenlijk geheel in de vorm van snijmais. Ik heb 2 kuilen gemaakt, 1 sleufsilo en een grondkuil. En de sleufsilo die kwam er best uit en de grondkuil dat was gewone mais. Begin februari met het bemestingsplan. Maar dan weet ik nog niet precies hoeveel mest ik heb op dat moment dat je gaat rijden. Dus als je gaat rijden, dan. Mais wil ik graag richting de 50, 60 kub. En op deze percelen is of 50 kub opgegaan, of 50 kub en 10 ton stalmest per hectare. En eigenlijk moet je minimaal 50 ton rijden wil je goede mais telen. Je analyseert deze mest ook? Ja. Die is geanalyseerd. Dat is redelijk dunne mest. Wel een goed BECCS voordeel. Dat betekent ook dat je een matige mest hebt. Kijk, als je nou een hele dikke mest zou hebben, zou ik misschien 45 kub rijden. En dan zou de rest naar het grasland kunnen. Maar omdat de mest relatief dun is, ja, dan moet er toch wel 50 kub heen, want dan zit ik nog maar op qua kali. Kali zit maar op 3,6. Ja, dus 50 x 3,6, dat is nog niet te veel. Maar voor het grasland hou je dan nog wel voldoende mest over? Ja, in het voorjaar zit je zowat leeg en dan door het jaar heen werk je de geproduceerde mest weg. Je komt altijd tekort, dus, en dan kies je voor, ik moet zoveel kub afzetten. En dan hebben we nog 5,6 hectare mais. Nou, wel een goede mais op te telen, dus er moet dan 50 kub heen. Waar baseert u de rassenkeuze op? Wat is belangrijk voor u? Massa. Oké, opbrengst. Massa in combinatie met kwaliteit. En wat is voor u kwaliteit? Ja, ik wil niet naar 49 fem en 300 zetmeel. En wat is onderwerking? Ja, eerst lostrekken. De korst lostrekken van het perceel en dan dit jaar is alles met de terrigator bemest. Dan ploegen, wij doen nog altijd ploegen en daarna met een zaaibed combinatie. Ja, dat is een soort cultivator met een voorpakkenrol erachter en daarna een buizenrol. Ik heb uitgerekend volgens de monsternamen, die meten de kuil dan op. Ja. En als het dan terug gaan rekenen, zouden die percelen ergens rond de 17,5 ton per ton droge stof per hectare opgebracht hebben. En dan komt het moment eraan dat het gehakseld kan worden. Wie bepaalt het moment? Dat doe ik, hè. ik moet de loonwerker bellen. Waar baseert u dat op? Wat? Ik doe er nog altijd hier mee. En het eerste jaar dan zit je er lang, zeg maar. En het tweede jaar kan je dan wat beter, maar ik doe er volgens mij 10 of 15 jaar met dat ding. En na een aantal jaren dan weet je precies van als je zo, maar weet je, dan moet je die een beetje corrigeren, zeg maar, want die cijfers kloppen niet helemaal. Eigen eindlijn natuurlijk. En dan weet je precies waar je ongeveer uitkomt. Ik wil op 35% uitkomen. En dan zit ik meestal wel redelijk in de buurt. Ja, het is dus ook nog altijd, je moet een week van tevoren bellen bij de loonwerker. Dus je weet niet wat er. Je moet ook een beetje inschatten van wat gaat hij nog doen. En wat is belangrijker? De korrel rijp of het gewas? De korrel moet in principe rijp zijn. Maar ook wel als je jaren mee had. Dat was in het begin met die bladvlekteziekte. Ja, die korrel die was bijna rijp. Maar ja, die plant die werd steeds bruiner. Ja, dan moet hij er ook vanaf. Ja. Dan is je alleen maar in een droge. Dan is je niet meer zet bij aan het zetten. En ik bepaalde er ook nog voor het hakselengte, wil je er ook mee? Ja. En de korrelkneus eraan. Ze moet een 4 liggen, de korrel. Maar hakselengte vroeg ik net. 8. Hebt u die grof fijn? Vorig jaar heb ik 8, 6 en 10 gedaan. Maar deze mais had achteraf ook wel 10 mogen zijn. Ja, omdat die plant nog zo zacht is. Zo voelt hij aan. Ja. En de loonwerker rijdt hem zo goed mogelijk aan.
En daarna ga ik spuit ik wat melkzuurbacteriën eroverheen en dan rijd ik dan nog met de tractor overheen, band aan band. En dat puur melkzuur is dat alleen over als hij klaar is? Of als je klaar is, dan spuit ik dat eroverheen met een domperpomp en een slang en dan spuit ik dat er gewoon overheen. Ja. En dan rijd ik dat aan en door dat aanrijden dan wordt dat nog een klein beetje verdeeld bovenin. En dan hier op de sleutelzuur gebruiken we dan wel van die doorzichtige, één rol. En dan krimpfolie. Ja. En dan ja, de zijkant van de muur, die leg ik altijd oude plastic op van het jaar ervoor. En dan die doorzichtige. Eerst en dan gewoon nieuwe plastic erop. En het achterste gedeelte ligt met banden vol en dat gedeelte liggen spanbanden op. We hebben niet genoeg banden. Op de sleutel nog geen zand. Dat is niet praktisch daar. Dus grondkuil, daar doe ik wel zand op. Okay. En net uiteraard, want hier zijn de kraaien heel lastig. De voersnelheid, 2 meter. Dan ben ik omgegaan, net na de kerst. Hij heeft 2 maanden dicht gezeten, zeg maar. Ja, een paar maanden dicht gezeten. Ja, wel langer. Ja. Maar daar houden we rekening mee. Dat doen we even. Ja, je moet dicht zetten. Ja.